Veel, maar dat is allemaal aardig in dit protocol. Geef ons hele goed dagelijks vooral en vergeef ons onze schuld. Zoals wij vergeven al onze schuldenaren. En breng ons niet in de proeving, maar verlos ons van het kwaad. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen.